18. 4. Nee, 4. Hallo. Hallo. We zijn in Bilze. Nog niet skatepark, maar wel bij. Oké, dit is niet de intro, maar ik weet, kijk maar waar je mee doet. Hi, cheers jongens. Welkom bij een gloednieuwe video. We zijn vandaag samen met Will Steezy. Hallo. Lange tijd dat we hier zijn geweest in Bilze. De laatste keer is letterlijk de laatste YouTube video. Kerel. Deze dopjes, echt waar, ik snap niet wie dit ooit heeft gemaakt. Maar echt waar, die guy, dat is niet mijn favoriete persoon. Oké, nee, dus zijn we weer in Pilsen. De laatste video die jullie hebben gezien was ook de laatste keer dat we hier geweest zijn. Ja, dat is al een jaar geleden, gang. Ja, dat is echt eventjes geleden al. Dat is echt, ik weet zelfs niet eens meer wanneer. Het is mooi weer vandaag, lekker weertje, 13, 14 graden. En we gaan gewoon een paar uurtjes sessie houden hier. Ik heb een paar prijzen meegenomen, stickers, 3 griptapejes. En die gaan we dadelijk uitdelen. Er zijn een paar boys, Simon, Ilian, kom normaal. Ja, niet Ilian Luiten, maar Willem dacht Luiten. Die boys zijn er, en misschien nog een paar andere boys. We gaan een leuk dagje van maken. Dus, doe alvast een duimpje omhoog. Abonneer op het kanaal hieronder. En laat even een reactie achter of je dit soort video's in skateparken leuk vindt. Dit is die schooltijd, jongens. Echt waar. Kijk, dat flesje zo in die zijkant. En dan zo naar school. Dat was... Hè, nooit? Nee, nooit gehad. Ik echt altijd, jongen. Altijd aan de zijkant. En ik weet nog dat die gewoon helemaal kapot zijn gegaan. Deze rechterkant bij deze is gewoon helemaal naar de kloten. Het waait best hard, dus ik hoop dat het geluid een beetje oké is. Alright, let's go. Ik ga een beetje rustig aan doen, want mijn rug is niet 100% en mijn knie, zoals jullie weten. Maar Will Steezy gaat wel een backflip doen, hè? Op een backflip. Oh, Sepp en zo. Ja, Sepp en zo zijn er ook, broer. En Bjarne. Van andere boys. Dus let's go. En wat nu? Strijders. Alles goed? Ja man, sowieso. Yo, alles goed? Ja. Feestje. Bam, ja, mooi zo. Nachtwerk. De Jurgen is er ook erbij. Nachtwerk gaat worden. Jij. Jullie. Wat? Mee. Waar is de man? Met skate. Horen. Oh, we gaan skatepark oplaaien. Jawel. Ja? Kom. Echt? Ja. Echt? Ja. Hij is gek. Wat een fuck. Jongens, als jullie Jurgen nog niet kennen, Jurgen is de gekste man op heel het skatepark. Kom maar neef. Neffo. Strijder, alles goed? Ja. Mooi zo. Strijder. Alles goed? Ja, maat. Mooi zo. Yes. Lang geleden, jongen. Ja, voor mij ook geleden, dit skatepark. Nu kan je wel steppen. Ja, maar daar weet ik nog. Zetten we daar op het randje. Onder. Ja, man. Lekker. Nice. En Mango is er ook. Jij kwam aan, ze zeiden allemaal. Oh nee. Ik heb even Mango, hoe is dat? Hey! Yo. Als Gucci! Ja, sick! Kijk jongens, nieuwe merchandise van Mango Push coming soon. Oh, dit? Goeieke! Nee, wanneer ga je droppen? Bro, ik denk serieus, mensen gaan er echt kopen. Ja, maar nog even wachten, joh. Right. Ga je wel ooit doen misschien? Ja. Wat, Binnenkort, ik moet nog een website maken. Ah, daar moet je fixen, man. Ja. Dat is nice. En ik ga ook YouTube beginnen, mensen. Echt? Dus ja, je hebt al, deze man heeft echt al best veel abonnees, maar hij heeft ook veel shorts. Ik plaats shorts momenteel, maar de vlogs komen nog. Aight, let's go. Abonneren, hoe heet je kanaal? Renzo Mango. Wat, Strijder. Aight, ik ga een trick doen voor jullie, mensen. Kies maar, 50-50, board slide heel uit, of 50, front 50-50, 360 uit. Die tweede. Nog een YouTuber. Alles goed? Echt? TikTok alleen, maat. Ja, TikTok. Ja, man. Had je die net eigenlijk? Want ik heb niet beseft. Ja? Ah, oké, goed. Alles goed? Hey. Right. En nu afmaken, Kassa. Hey. Die afmaken. Ah, knip, telt niet. Ik ga niet knippen. Oh, joh. Jij hebt gewoon in elke video een fail. Altijd gewoon. Express zegt. Wat de fuck. Goeieke. Alright, Simon en Ilian gaan eventjes rijden. Traffic. Oh joh. Alright, Ilian, let's go. Je schrijft zijn naam met Griekse ei, Ilian. Hallo. Oh. Ik wou zeggen easy, maar hij liep minder af. Volgende try. Kijk hè, zak een truitje. Hup. Lightweight, easy. Backups. Oh. Easy, broer. Oh man, pak veel snelheid. Oh, de. Broer, ik zweer, als hij niet flat komt, dan heb je hem echt wel. Ja. Oh, de. Broer, dat is veel te flat. Maar heb je hem al eens close gehad? Ja.
perfect land met zo'n al die keer. Hoor, vandaag land eigenlijk. Ik heb de laatste tongeren, maar hier is het wel moeilijk. Hè. Ik zweer het, ik denk echt als je iets minder, als je echt, je moet die eerste kikkelis naar voren schieten eigenlijk. Dus niet terug, maar echt naar voren. Kut. Zo raar, mijn ogen maat, dat is niet normaal, die zijn heel te aan het tranen zo. Kijk je dat zoals je voor het eerst keer in een skatepark rijdt, indoor of zo? Dat je heel te van die tranenogen hebt, maar zo raar. Heb jij dat ook? Ja, ik dacht dat aan mij lag, maar dat is... Komt in de wind. Ja, maar dat is normaal, heb je dat niet zo heftig. Dat is heel raar, maar hangt in de lucht of zo, denk ik. Is dat een camera daar? Dat is wel goed eigenlijk. Is dat een camera, Simon? Camera. Wat hè? Je kan het helemaal rond volgens mij. Ja, wel joh, nice. Hey! Hoor, maak het dan niet zo af. Knip, knip. Gaat ie? Wat de? Die had ik gewoon. Njong, ermaat. Oh. Gaas. Hallo. Njong. Oeh, die was goeieke. Voetbal. Zo letterlijk al die namen, hè. Voetballen. Dus je doet met je voet en dan een ballen. Over waar gaat het? Oh, die zon is gek. Ja, we zijn echt onzin aan het praten. Waarom heet voetbal voetbal? Omdat je met een voet tegen een bal trapt. Oké, en waarom heet volleybal volleybal? Omdat je in een volleybeweging tegen de bal slaagt. En waarom heet tennissen tennissen? Wat? Waarom heet tennissen tennissen? Ja, dat weet ik niet. Ja, kijk, nou komt het. Ja, waarom heet het tennis noemt, hè? Waarom neemt hockey hockey? Hockey, hockey. Zoek het op en laat het weten in de comments. Ja, hockey. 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 Uit. Hoi, goeieke. Wat hè? Doe eens een trickskier. Like de video. En deel de video met al je vrienden. Oh, wat hè? Hey. En vriendinnen. En vriendinnen. Heb jij vrienden? En alle vrienden. Heb jij vrienden? Vrienden? Nee, joh. Ja, wel buurman. Ah ja, buurman. En met buurmannen. Hoppa. Uit. Ik zal een umbrella proberen. Proberen, landen. Ah. Niks proberen. Oh, Jaren heeft er altijd weer de mooiste t-shirts aan. Altijd. Altijd. Juist, Jaren snapt het. Ik zei Jaren, wat Jaren? Jaren. Jaren of niet Jaren? Jaren, Jaren. B-J-A-R-N-E. Juist. Oh, die was wel goed. Iets meer naar voren hangen, man. Iets meer. Klein beetje. Moet weer een andere weg pakken. Oh, easy. Oh, easy. Bjarne, jongen. Waarom heb ik zelfs mijn helm op? Ik heb mijn helm op. Hoe laatst was ik ook gewoon aan het lopen en ik had gewoon... Wanneer was? Wacht, ik weet niet meer. Ik had mijn koptelefoon gewoon al de hele avond op terwijl ik dat niet eens door had. En zei mijn moeder en ik van, weet je dat je koptelefoon hebt? Ik zei, nee, what the fuck. Maar zo half zo op mijn hoofd staand, zo schuin. Ik ga even kijken of ik daar ga rijden. Ik weet niet zeker, want het schouder is niet heel top of zo. Dus ik ga een beetje opletten, ook met mijn knieën, et cetera. Ik ga vooral gewoon leuk ook om de rest te filmen. En Ilian gaat denk ik wel landen. Oh. Is hij voor SD? Als hij nu niet landt, dan ga ik hem blokkeren. Oké, nu moet je beter wel landen. Als je niet landt, blokkeer ik jou. Op alles. Hallo. Oh, oké. Ja. Dan gaan we nu nou even naar Snapchat. Hoe moet dat? Hoe moet je iemand blokkeren? Vriendschap leren. Blokkeren. Geblokkeerd. Als hij hem nu landt, dan ga ik hem weer unblokkeren. Of hoe dat, ik weet niet eens hoe dat moet, maat. Dat is echt eens hoeveel ik van Snapchat weet. Nog eens. Hoor, hup. Terugdraaien. Nee, niet stoppen nu. Wat is dit? Niet stoppen nu. Dit zien jullie nooit. Maar dit ben ik. Ik sta hier altijd achter de camera te lachen. Hoe moet je unblokkeren? Oh, nog één try, let op. Oké, nog één try. Nu gaat hij hem hebben. Hallo? Ik krijg nog één kans hebben hoor. Anders blokkeer ik hem ook op Instagram. Nee, is grappig. Oeh. Hij maakt het niet waar, jongens. Claudius zou ook zeggen, one more try. One more try. Ik ga nog één kans geven. Nog één kans? Ja. Hij zegt ook, nog één kans. Nog één kans, hè? Moet de video 1000 abonnees krijgen. Als hij hem niet haalt. Ja, dan hoeft hij hem van mij niet te halen. Oh. Hey, maar serieus, hoe moet je om unblokkeren? Ik moet dat blokken. Oh, hier. Wie is Jorgo? Sorry, by the way, ik ken hem niet, sorry. Ah, nu hebben we wel 1000 abonnees bij, maat. Hoe voelt het om 2 kinderen te hebben?
lopen allebei weg. Dat is geen probleem. Presentatie over SD. We hebben een heel PowerPoint gemaakt. En alle foto's en zo die erin zaten waren van SD. Nice. Zelfs heb je goede punten al gehad? Dat weet ik niet. Ik had mijn video ook ingezet. Zo van dat ik die WIP landde. Nice. En ook heel de reactie. En, ja, ja, leuk man. Free promo. Even rusten jongens, even rusten. Maakt niet uit. Je hebt gestreden, nee. Ik ga straks nog eens wel proberen. Ja, is goed. Laat weten. 1 euro in Aldi. Is dat mango pushbox? Nee joh. Renzo gaat die verkopen. Voor 20 euro. Hij komt gewoon bij de Aldi en dan stak je stokje eruit. 1 euro bij de Aldi, 20 euro online. Hoppa, dat is handel. Wow, hè. Zie je? Yo, nice. Renzo zegt, waarom heb je een helm aan? Maar dat weet ik zelf ook niet. Ja, dat weet ik ook niet. Hey, zou maar eens gebeuren. Oh, nice. Oh, wow, yo, kerel. Nee, maar ik ga binnenkort naar Barcelona Street Jam. Daar ga ik sowieso al een week vloggen. En daarvoor ga ik wel een paar keer al een vlog plaatsen. Kijk, Willem erachter. Maar ja, wanneer ik echt dagelijks ga vloggen, dat weet ik nog. Dagelijks? Wil jij dagelijks? Ja. Echt? Ja. Goed, hè? Maar dat is ook moeilijk, hè? Dat is wel hè? Moeilijk, maat. En ik moet eerst mijn rijbewijs halen, joh. Oh ja, hoe oud ben je? Anders ga ik niet overal kunnen geraken. Jawel, als het regent, kan ik geen vlog maken, misschien dan. Ja, thuis. Ja, maar ik wil wel naar het skatepark gaan. Hoe doe je een stunstep maken? Ik moet naar het skatepark gaan. Ja, maar dan zou ik met wekelijks beginnen. 1 keer per week. Dat sowieso. Maar eerst een paar vlogs gewoon plaatsen. Ja. Oh, weet je wat ik zou doen? Ook eerst een paar maken en dat je een beetje buffer hebt. Ja. Snap je? Verdient jij nu al geld, ja hè? Oké jongens, hoeveel geld verdien ik met YouTube? Ja. Jij moet eens een dat gok doen. Dat wordt de clickbait. Ja. Hoeveel geld verdien ik met YouTube? Jullie gaan allemaal lachen, broer. Hoeveel denk je? Ik weet niet hoor. Niet, per video. Niet veel. Niet per veel. Video. Per video? Ja. Dat ligt aan welke video, hè? Ja, maar ongemiddeld. Ik weet niet, hoor. 50 cent. 2 euro. Ja? Dat is nog tijd, hè? Boah, dat is... Weet je hoeveel moeite iets, daarin? Ja, dat is nog iets, 2 hè? Euro, broer. Huh? 1 of 2 euro per video. Ja, dat is al iets, hè? Ja, wat? Maar als je... Ik dat verdien 1 of 2 euro per video. Dat is wel iets, hè? Ja, broer, dat is 10 euro per maand. Dan kan ik ook net ja, zo goed even omhoog gaan mijn drollen verkopen. Ja, maar ja. Het kan wel omhoog gaan, joh. Ja, maar step is moeilijker, man. Step is... Als je nu zo echt vlogt zoals Enzo Knol, daar zijn meer mensen die daar kijken. Ja, maar als je gewoon als je, al... als je Engels doet, dan kun je wel... Ja, ja maar hoeft niet per se, hoor. Als jij zo'n goede clickbait pakt, zoals Bunny Vlogs, fietsen op ja, reis. Die... 5 miljoen, hè? 5 miljoen? Weergave. Oh ja, die heeft al wel een paar duizend euro aan verdiend. Ja, daarom. Ja, dat wel. Nee, je moet een YouTube-video maken, titel. Dit heb ik te zeggen over de reuzegommers. Ja! Oei, oei, shit, nou moet ik een opletten. Reuzegommers komt er even bij. YouTube gaat mijn bijna broer. Hey, hoezo wordt dat donker, man? Het wordt een beetje donker. Ik zie geen donker. Jongen, het is een beetje donker aan het worden. Die weg. Oh shit, ik ben gewoon helemaal ingezoomd, maat. Waarschijnlijk heb ik super slecht gefilmd. Ja, dat denk ik ook. Ja, ik denk het ook. Ja, hij kan echt nog wel beroemd worden omdat hij Renzo is. Jij bent gewoon grappig van jezelf. Oké, moet ik de vlog overnemen? Ja, doe maar. Vertel eens iets. Wat moet ik vertellen, Renzo? Vertel iets over hoeveel punten geeft je dit park. Oké, we gaan dit park beoordelen op de vorige criteria van de vorige keer. Ja. Diversiteit. Diversiteit? Is een beetje veel meer street eigenlijk dan park. Je hebt zo... Klein stukje park, een aertje, maar dat is eigenlijk volledig street. Dus diversiteit is niet heel goed. Ja. Maar de kwaliteit is wel. Het is echt goede kwaliteit. Het is ook vrij nieuw en zo allemaal. Dat is die 10 mensen vrij nieuw. Flow en layout. Flow en layout. Oké. Okay. Flow is. Nee, dit is er echt gewoon niet. Minder, ja. Ja, je gaat hier echt door elkaar. De layout is op zich wel gewoon nice. Als ik naar mijn criteria kijk, dan is het wel best een laag, man. Dan staat hij op... Hoeveel punten? Op 10. Op 10, ja. Oh, Willem. Kijk, als je streeter bent, geef ik dit een 9 op 10. Als je parker bent, geef ik dit een 6. Als je een parker bent, geef ik dit een 5. Ja. Als je een streeter bent... geef ik dit een 7,5. Ja, ik vind dit wel een fijn park, maar het kan beter, hè.
Wow, wat gebeurde hier allemaal? Er gebeurde in één clip zoveel. Juist! Yes. Ja, maar kijk dit. Kijk eens, ik moet er een space tussen doen eigenlijk. Hey, joh. Oh, jong kerel. Ja. Hoort zo. Is gewoon goed. Dit is wel dik, man. Hè? Het is niet schaar, maar het was, joh. Kijk, als jullie beseffen, dit is gewoon zo matachtig. Ken je dat? Weer. Ken je dat? Dorst. Auw. Kloten. Rotstep. Sorry. Ken je dat? Dorst. Lekker drinken. Nee. Dorst. Lekker drinken. Lekker drinken. Dorst. Wow, de. Hi jongens, we hebben hier 3 grip tapes. We hebben een hele stickerpakket vol met allerlei stickers, SD. Maar ook Apex, Crisps, Score, allerlei Lucky, allerlei stickers. Dus we gaan zo meteen een paar tricks voor prijzen doen. Gewoon echt kleine versies, zoals bij de kamp, als je dat misschien hebt gezien. Of bij de uitstappen. Broer, jij zoomt echt 500 keer. Ja, dat is wel beter. Op Renzo zijn gezicht staken zo. Ja. We gaan nu op die E-frame hier doen. Ze mogen ook... en ze mogen... Ja, jij komt dichter lopen. En ze mogen ook adden, Ja, er mag ook. Triple tailwhip. Krijg. Hier. Goeie. Heike. Wat zeg je dan, Sepp? Dank u. Maar uit. Hai, goeie keer. Dank u. Hey. Thanks, man. Goeie keer. Let's go. Ik ga zo filmen. Dat was hier. Wachtelijk, joh. Joe. Woe. Ik merk, veel kinderen zijn bang, dus wat gaan we doen? We gaan even een bezoekje plegen. Oh, niet laten vallen. Is iedereen al wel? Wat is het? Ik ben helemaal blij. Dus, wat zit ik allemaal te doen weer, jong Renzo? Hij is DJ. Nu is hij ingezoomd. Ja, maar hij doet ook met dit weer inzoomen. Niemand doet dat, iedereen doet hier. Is hij ingezoomd nu of niet? Nee, nu wel. Nu niet, hè? DJ. Dat draait DJ'en. Ook fijn, hè? Nu is hij ingezoomd zeker. Ah, nu ook. Oké, we hebben hier 3 grip tapes. Dus jullie kunnen deze grip tapes winnen? Ja, 3 soorten. Ik ga gewoon... niet jullie. Oh. Ik ga die winnen. Kouder, hè? Lekker buurman. Oké, is iedereen... We gaan een nummertje van 1 tot 20. 1 en dan tot moet 20. Gewoon... Oh, oké, ik begin. Oké, Renzo begint. 7. Nee, wacht, ik moet er zelfs nog één in. Ik moet er eerst nog één in mijn hoofd. Ik mag zonde. Opnieuw. Ik help nu niet eens in mijn hoofd, broer. Ik ga maar opschrijven, want anders kan je denken dat ik jullie... 10. Nee. 10. 13. Nee. 14. Nee. 4. Nee. Ik kan count 3. Nee. 0 to 20. 17. No. 13. Nee. 13. Doe ik Engels? Dat is mij. Ja, als ik dat omschakel, is kut. Oh jee. 12. Nee. 20. Nee. 2. Nee, wacht, hij mag. 18. 4. Nee, 4. Kijk, ik ben 11. 11. Ja. Wat de? Wat deed je dan? Nice. Oké, nog steeds waar. 14. Boom. En Jurgen dan? Jurgen, nee. Zeg eens een nummertje. Hey. Een nummer tussen 21. 21 dan.21. 21. 16. Nee, 20. 14. Nee. Nee. 20. Ja. Oh. Getal, ja. Welke wil je? Deze of deze? Die met die baby, die school. Nee, is nice, ben ik ook. Ja, hier. Oké, laatste nog. En jongen, ben je blij? Ja. Oké. 31. Yo, jij bent echt een goal, hè, maat. Heb ik het, jongens? Hij zegt, maar jij doet niet mee, bro. Ik heb wel een goal. Jij krijgt het al zelf, hè. Hij heeft het, kijk, jongens, ik lul niet. Ja, opnieuw. Oh. 39. Nee, joh, hoe kan dit? Wat? 39. Ja. Oh, Sepp het de bullet. Ja, ja, ja. Sorry, boys. Stickers. Wilt iemand nog stickers? Hij is de chips ooit bij. Waarom, bro? Ik mag niet altijd veel, maar ik ga één pakken. Ja, toch. Voor de smaak. Eentje scheentje, hoor. Dankjewel. Goeieke! Uitstrijders, het is nu een half uurtje later ongeveer. We hebben net de tricks voor prijzen gedaan. Crypt heeft weggegeven, stickers aantallen. Ik denk dat ik bij deze video ga afsluiten. Wil jij de outro doen? Ja! Ja, knal de outro. Bedankt voor het kijken. We zien jullie bij volgende week en we hopen dat jullie het ervan hebben genoten. En nog iets? Vergeet niet te liken en te abonneren. En nog iets? Wat moeten ze nog doen? Ah ja, belletje aan. Ja, en nog iets?
Koop al je parts op SD-scooters, boys. En nog iets, nog iets. Nog iets, bro. En volg ons op Instagram. En laat een reactie achter. Ja. En we zeggen altijd, later. Houdoe.